Journalisten en mediawerkers hebben gisteren na een training van 5 weken een certificaat ontvangen. De training Cijfers liegen niet, een workshop voor niet-economen, is georganiseerd door de Vereniging van Economisten in Suriname in samenwerking met de Surinaamse Vereniging van Journalisten. De certificaten zijn uitgereikt door SVJ-voorzitter Kalle Poetius en Winston Ramotasing, voorzitter van de VES. Participant Faik Lal-Mohamed zegt dat hij veel heeft opgestoken tijdens de training. Economie is voor veel mediamensen een vrij lastig onderwerp, zegt Lal-Mohamed. En ik moet zeggen, bepaalde modules waren wel best wel pittig met een heleboel technische bewoordingen. En als je dan op de middelbare school economie hebt gehad en dat is zoveel jaren geleden, dan moet je toch wel even opfrissen. Maar wat ik wel sterk vond, is dat er heel veel ruimte was om vragen over de praktijk te stellen. En dat de inleiders open stonden daarvoor. Dus we hebben concrete vragen kunnen stellen. Alles wat met de economie van Suriname te maken heeft. En het was interactief? Het was heel interactief. Zoals ik net zei, er was veel ruimte om vragen te stellen. En de inleiders voelden zich niet gehinderd als ze tijdens de presentatie ook, vragen kwamen. VES-voorzitter Winston Ramotasing is heel tevreden over het verloop van de training. Hij zegt dat het 5 interessante weken waren die heel interactief zijn geweest. Ook voor ons een nieuwe ervaring, maar vooral voor de mediawerkers echt een eye-opener. En ik ben ervan overtuigd dat de kwaliteit van de producten beter zal worden. Het is een proces, het gaat niet in één keer, het is een heel erg specifiek vakgebied, maar het is nodig om de bevolking goed te informeren over de economie, over ontwikkelingen en wat we mogen verwachten. Suriname heeft het nodig om welvaart te ontwikkelen, dat ze goed worden geïnformeerd en dat ze beter kunnen oordelen. Met name over leiderschap, die ook nieuw leiderschap dat zich aandient. Wat is goed voor het land, wat is goed voor de economie en wat geeft ons een hogere welvaart. Dat is heel erg belangrijk en met deze training hebben we daartoe een aanzet gegeven. Tot zover Winston Ramotasing, voorzitter van de Vereniging van Economisten in Suriname. Hij sprak gisteren na de certificaatuitreiking van de training voor journalisten en mediawerkers.